Intro, het was Vlaams en weer bij Hunstek, of een entree. Welkom in een nieuwe vlog, gasten. En vandaag gaan we weer een spelletje spelen. He. De Crew 2 heeft de PlayStation daar. Hij heeft er al een paar keer gevraagd. En ik zei, voilà, ik ga hier een keer in elkaar flassen. Ik ga er eerst weer niet te veel van bang. Maar goed, zwart, dat is maar bizar. We gaan er een keer vliegen, hè. Hupla. Ah ja, van eerst, ik roep alweer mijn koptelefoon aan. Met mijn microfoon hier, hè. Hallo. Voilà, het spel is hier aan het opstarten. Dus gasten, houd je vast, hè. Hallo gasten, kijk ik ga hier voordat we ermee starten, ik heb al mijn auto's toegen, hè. Dat is hier dus mijn mini Coopertje, hè. Maar ja, wij hebben er nog, hè. Kijk, wij hebben er ook nog een Mercedes, hè. Dat is hier een gratis gewoon. Ik rijd daar nooit mee. Toen, dat is hier een voor kapot erin, hè, weet wel. Dat is hier een monstertruck, ik rijd daar ook verder nooit mee. Hier, daar ik wel nog een keer mee. Dat is hier, ja, hè, je kunt het wel zien, een rallycot. Een crossbrommer van eerst. Ja, hier voor een derde te gaan crossen. Nog zo één. Nog zo één. Ja. Hier, dat is voor de drag racen. Ik krijg daar eigenlijk ook niet veel mee. Dat is hier een driftkot. Oh, een geestig autootje. Dat is hier nog even voor mee te driften. Ook een geestig van eerst. Dat hier, ja, dat vind ik hun een machtige. Ook voor te gaan driften. En dat is hier eigenlijk... Die en de vorige, dat zijn mijn beste drifters. En die heb ik een keer gekocht, maar nog niks mee gedaan. Ik ben ik redelijk een fan van kevers en busjes. Ik zei, hupla, we gaan hier aanschaffen. Hier, ik ook nog niet veel mee gereden. Hiermee, ja, dat was mijn eerste auto, maar ook nog niet veel mee gereden. Toen hier een abartje, ja, ook een geestig kot. Maar, en dat spel ben ik het meest vooral voor te driften. Toen hier ook een crossbrommer. Zit een supermotor. Geestig voor meter in en ik heb 80 wielen al. Hier, ja, de gekende Dodge Charger, iedereen kent dat wel. Een Ducati, heel machtig motootje. En hier, een BMW M4. We gaan starten voor de drift, nee. En hier, met de Skyline, nee. Je moet er toch wel maar een keer zeggen, gasten, heb je die oude auto's gezien? Maar wat een auto dat ik moet erin. We gaan een keer toertje doen met de Skyline. We gaan zeker weten nog filmpjes maken. En moet ik goed hard, nee. Het is toch mij dat je nu goed hoort. Dat al lawaai hier in orde is. Bij uitzeren, hupla, we zijn ermee weg, hè. Ik ga hier rechtjes een pauze zetten en doorspoelen naar een geestiger stekje voor te gaan driften, ja. Ja, gasten, we zijn hier aan een plekje gekomen. Hier hoef ik de eerste keer met een auto voor te driften. Doe dat hier heen, hè. Hupla. Dat was al ver tegen de muur, zeg ik. Veel te vroeg beginnen naar een... weer veel te veel verkeer, hè. Man. Maar, dat is hier zo een cirkeltje. En ik rijd dat de eerste keer weer. En heen eigenlijk. Veel te ver, hè. Godverdikke, het is te lang geleden, gasten. Het is veel te lang geleden. Hup, van de buitenkant naar de binnenkant. Oei. Hup, dan nog één toertje en toch een keer weer een pauze zetten. Tegen een boom. Hup, gewoon ertussen kijken. Hier zijn nog één toertje hier, nog één keer in draai. En dan eerst in draaien we dan. Dus stoten dan geen verkeer in. Eerste, hè. En nu gaan we een ander plekje zoeken. Nee, puur tegen de muur. Dat heb je dus niet gezien, gasten. Ja, gasten, kijk, we staan nu voor een boot met, met een 370, hè. Hupla. Een heel ander lawaai, hè. En daar ook heel ander dan in de Skyline. Het is ook wel een keer geestig voor dat met erin, hè. Eventjes driften op de boot, zeg ik toch. Nu gaan we ervoor, hè. Dat is jammer, hè, gasten. Herkansing. Hupla. Dat was wel een keer eerst, gasten. We gaan dat nu nog een keer doen. Ook, maar met een andere auto, hè. We gaan een keer zeer kiezen. Weet je wat een auto dat je de race nog niet al gezien hebt? Hier zijn voertuigen, patat. Met de Mustang. Gaan we dat een keer doen met de Mustang, gasten? Bij jou, met de Ford Mustang. Shelby Mustang, ja.
Oh, dat is heel anders rijden weer. Oh, dan boet hè. Oei oei oei. Ik weet al waarom dat een andere auto gekocht had. Bus. Oh, dat is een veel slomer auto. Versta je? Die andere sta ik veel nerveuzer. En die eigenlijk ook veel minder controle. Ja, take 788, nieuwe gast. Hier, ze even stuntman Arne, nu houdt krijgen, hè. Dus, het is al gedaan met stuntman Arne. Hou, nieuw, hè. Oei, en we doen er niet rollen en al. Ja, die motor, dat is toch niet voor ik, weet je. Oei, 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 oei. Dat is niet vrek, we waren hier weer in auto daar. Ja, gast, nu zullen we dus onderbanen naar een plekje waar ik pees dat we enorm moeten kunnen driften. Dat is hier een beetje street drift nu, hé. Kijk wel, een beetje slalom tussen auto's. Hier en daar kan een auto raken. Maar, oei, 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 oei. Dus, we zullen onderbanen naar een plekje. Pees dat ik dat goed wat kan driften en doen. Hallo, dat komt allemaal in orde. Hupla, boost! Wel hallo! Hopla! Ja! Oei. Voilà, we zijn toegekomen. Het is dus heel anders uitgedraaid dan ik peesde. Ik peesde dus dat dat een circuit was. Maar dat bleek hier dus heel smalletjes te zijn. En eigenlijk wel een serieuze teleur. Oh, maar wacht, een circuit is al gewoon neffert. Ik kan alweer goed kijken, ja. Ja, bus. Dat was dus niet in begrip. Nu zijn we er. Oh. Eerst een beetje de baan warmen. Ja. Oei, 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 oei. Het is een beetje te lang voor te treffen. We gaan moeten bij de toer pakken. Ja, gast, dat was dus de grootste teleurstelling dat ik ooit had in heel dat spel. Hup, een andere locatie al zo. Man. Voilà, zo gast, we kunnen een beetje zitten toefelen, hè. Hupla, we gaan er hier een keer in vliegen. Nu zal het van eerst weer mislukken, ja. Ja, voilà. Het begint al iets, staat alweer een auto in de weg. Ai. Man. Hallo. We gaan de draad terug oppikken. Maar met een spoiler en dan. De is ook weer eens nooit zijn. Oh, te vroeg haar nu. Ja, lap. Bus. Kijk, de zijde gast dat ik een beetje zit oefenen, hè. Dat is al zo wel nu een beetje het beste wat ik kunnen we met gamen hier.
Hupla. Oh. Hupla, de grote brug heb. En iedereen die dat spelletje speelt, weet ook naar wat ik nu aan het trainen ben. He. Naar mijn muziek. Dus we gaan een keer van daar. Oh, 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 oh. Ja, amai, er stond hier nog een camion ook. Klaar, bij aan het water, gasten. Ja, varen en vliegen in dat spel, oh, dat doet niet aan mee. Pff, ik vind dat maar niet. Dotos zijn wel genoeg voor mij. Waar is mijn muziek hier eigenlijk? Om het hier nog houden, toen is het niet. Hupla, naar binnen. Ja, dat was hier dus mijn vlog. Voilà, we gaan dat hier afsluiten. Ja, ik ga je nog eens een keer toe wat ik er al nog staan. He. Hier is één speciaal boot, maar ik vaar er dan nooit mee, ik vind dat niet eerste. Kan dat ventje ook rapper lopen? Nee, hou. Kijk, je ziet wel dat. Mijn helikopter staat, een helikopter. Mijn vliegmachine staat hier ook. De lift, ja, ik weet niet wat dat dient. Oh ja, kijk, een keer een vliegmachine van Red Bull gemaakt. Oh ja, dat is gewoon, maar ik vlieg daar ook nooit mee. Dotos, dat interesseert me het meest van ons. Stefan, bedankt voor het kijken. Reageer zeker wat een auto dat ik moet opzetten en doen. En ja, reageer ook goede locaties voor te gaan driften. Want je hebt wel gezien, ik kreeg dat toen 3 kaart naar een plek. En het is toen een dikke teleurstellingen. Enfin, salutjes gasten en ja, bedankt voor het kijken.